Dus als ik opsta, weet je wel, dan heb ik gelijk een melodietje in mijn hoofd. Of ik pak toch eventjes die trompet om iets te spelen. Nou, we gaan vandaag het Koningslied opnemen. Ik zit bij het Metropoolorkest vandaag. En ja, de sessie begint zo. Het is allemaal nog ja, heel erg geheim wat we aan het doen zijn. En ja, ik ben ook heel erg benieuwd. Middelburger Rick Mol is trompetist en zeer veelzijdig. Hij ging op zijn 13e naar het conservatorium in Den Haag en wordt gezien als het trompettalent van Europa. 2 weken geleden speelde hij dus het veelbesproken Koningslied in. Daarna speelt hij jazz, klassiek en treedt hij op met house DJ's. En onder de naam Ryan Riggs stond zijn cd op nummer 1 in België. Nou ja, ik heb altijd wel mijn leven in dienst gesteld om dit te bereiken, zeg maar. Hoe zeg je dat? Ik heb daar wel zeker offers voor gebracht, maar die heb ik nooit als offers gezien. Dus vergeleken met leeftijdsgenoten van mij heb ik een heel andere jeugd gehad. Maar ik heb dat er altijd voor over gehad en altijd heel veel plezier daar ook in gehad. En ja, het is uiteindelijk toch hetgene wat ik het liefste doe. Ik heb wel altijd heel erg de droom gehad om vooraan te staan. Niet zozeer dat ik ten koste van alles aandacht wil, maar wel dat ik mijn eigen band wil, mijn eigen muziek wil maken. Ja, toch wel mijn eigen koers wil varen. Ik vind het ontzettend mooi dat je met een trompet en heel erg kan schellen. Dat is natuurlijk de kant die mensen kennen van een trompet. Maar ook net als Miles Davis en allerlei andere voorbeelden, Chet Baker. Kan je het ook heel mooi zachtjes en fluisterend. En ja, die kanten spreken mij heel erg aan. Dat je het bijna als een soort stem kan je het gebruiken. Dat is de kant die mensen niet zo vaak zien. Ik woon ongeveer in deze auto. Is het lastig? Nou, het went. Ik moet zeggen, ik moest laatst in Porky en Bess spelen. Dat is natuurlijk bij ons in Zeeland, in Terneuzen. En dan ik neem vaak even koffie mee thuis en dan opeens was ik er al. En dat is, ik ben gewoon gewend om altijd wel 1,5 uur in de auto te zitten. En dan regel ik dingen via de telefoon. Het is een soort rijdend kantoor. En nu gaan we naar Amsterdam, gaan we verder werken aan mijn nieuwe album. En we zitten nog in het schrijfproces. Dus we zitten in een hele kleine studio en dan proberen we nieuwe liedjes voor de plaat te maken. En als alles goed is, is het over 2 maanden af. Ik ben ook nog bezig met een nieuwe cd die in Japan uit zou komen en Zuid-Korea. En tussendoor word ik ook heel veel gevraagd om op andermans producties, net als vandaag het Koningslied of alles van Frans Bauer tot Nikke Simon, noem maar op. Dat soort producties speel ik ook in, want dat is dan weer het voordeel wat je hebt als trompetist. Rick Mol is populair in het buitenland. Zuid-Korea en vooral in Colombia en Venezuela doet hij het goed.
laatste tour was echt voor mensen, voor 5000 man. En we hebben zelfs één zaal van 10.000, bijna 10.000 moet ik zeggen, volgekregen. Ja, dat is waanzinnig. Dat maak je alleen in het buitenland mee. En ook ja, als ik dan in Zeeland weer ben, dat weten mensen helemaal niet, dat ik ook dat soort dingen doe. Ik kijk ook gewoon de hele tijd rond naar de mensen en ik geniet daar ook echt van. En ja, dat is bizar. Dat maakt natuurlijk niet iedereen mee, zoiets. En je staat er en als je het goed doet, dan hou je die aandacht ook vast. En ja, dat is waanzinnig. Je krijgt zo'n energieuitwisseling. Ik weet niet zo goed hoe ik dat moet uitleggen, want je stapt het podium af en de adrenaline knalt bijna uit je. Ja, ik vind dat echt heel erg leuk. In België op 1 staan vond ik ook wel waanzinnig. Dat ik dacht, wauw, het zijn eigenlijk altijd zangers. En dat heb ik toch maar mooi met een trompet voor elkaar gekregen. En ik weet nog wel vroeger, dan zei ik dat van, ja, ik wil eigenlijk zelf de lead zijn en de band leiden. En ja, dat zijn over het algemeen toch zangers die dat doen. En ik dacht toch van, ja, nee, maar ik wil dat met die trompet. Want dat vind ik een heel mooi instrument. En het is toch wel mooi dat je dan in al die jaren wel wat publiek opbouwt en mensen die je steunen. En ja, dat vind ik wel heel waardevol. En dat was een heel mooi moment. Ik vind niks gavers dan dat je zo'n zaal ziet en dat het stil is, dat ze naar je luisteren of dat ze het heel erg naar hun zin hebben, dat je dat kan sturen, dat je zo'n avond ja, die mensen vermaakt. En dat vind ik het leukste wat er is. En ja, in het buitenland, op de een of andere manier, ja, lukt dat daar gewoon heel goed. Ja, shit, nou was die vorige toch beter, hè? Ik heb wel een hele commerciële inslag, zeg maar, vergeleken met andere instrumentalisten. Ik ben ook opgegroeid met MTV, met allemaal, ja, popmuziek. Justin Timberlake vond ik te gek, dat soort. En dat hoor je ook echt wel terug in mijn muziek. Dat naast jazz en klassiek heeft dat een hele grote stempel op mijn muziek. En daardoor is het automatisch al iets toegankelijker. Hij is echt lekker weird, joh, dat eindje. Mm-hmm. Echt een muzikante-eindje. Ik probeer altijd het beste resultaat te halen en de emotie in te leggen. Maar ja, het is wat dat betreft wel, kan het een lastig beroep zijn. Dat je wel echt bijvoorbeeld dingen moet doen voor een hele volle zaal met mensen waarvan je 's avonds in bed nog wel eens denkt van als dat maar goed gaat.